Ik kom van Schiermonnikoog. Ik woon daar al mijn hele leven. Ik zat hier ook op de basisschool. Mijn vader is Fries. Er zijn veel mensen om me heen die Fries spreken. Ik ken het Wolfsteen. Ik ken het een beetje spreken. Alleen net zo best. Tijdens het kitesurfen heb ik ook veel Friese cursisten. Als ik Fries kan spreken is het makkelijker om met hun te communiceren. Het strand op Schiermonnikoog is in principe mijn achtertuin. De omstandigheden zijn heel vaak goed. Je hebt veel wind op Schiermonnikoog. Je hebt harde wind, je hebt zachte wind, je hebt andere windrichtingen. Het is hoog en laag water. Het heeft van alles wat je hier op het eiland ook hebt. Het kitesurfen met harde wind vind ik extra leuk, omdat je dan heel hoog kan springen. Dus dan zijn de condities heel extreem. Je hebt windkracht 8, soms wel 9. En hoe harder de wind, hoe hoger je springt. En hoe meer adrenaline erbij komt kijken in principe. Ik ben Joris. Ik volg de opleiding SEAL Sport en Bewegen. En ik doe het keuzedeel Fries.